Welcome, this is the energy vibration lezing voor de sun, moon en rising boogschutter mensen. Het is de derde week van Augustus 2017 en de week begint van de 14e tot en met de 20e. Het is de week van de toren, dus heel veel dingen verloren, los. En dat gebeurt op donderdag, whatever it is. Vriendschap, dat soort of dingen. En ik wil tegen jullie zeggen dat de zodiac energie is ook een vuurenergie. Dus dat is best wel goed voor jullie in deze week. Whatever de situatie is, whatever je verloren op donderdag, maakt niet uit wat het is. Laat het even los en ga je even verder met je leven. Als het is vriendschap, als het was echte vriendschap, je verloor nooit een vriendschap. Vriendschap blijft altijd goed in je leven. Dus whatever de situatie is dat je gaat verloren op donderdag, het maakt niet uit of sommige mensen gebeurt het op donderdag, sommige mensen gebeurt het door de week. Oké. De number voor jullie, ik moet mijn bril even vinden, als ik mijn bril vinden. De number voor jullie was 1, 3, 5 en 6. 1, 3, 5 en 6, oké. Als ik ga even verder op maandag, this is good news. De As van Pentacles komt in, whatever de situatie was. Je krijgt wel geld en heel veel geld, een nieuw beginning met je financiële situatie. En je hebt magic gewerkt, zodat je hebt de geld gekregen. Dus je hebt de energie van de magician, whatever de situatie was. Je hebt echt een goede oplossing voor de situatie. Je hebt echt geld binnengekregen, whatever it is. Oké, dat is zeer positief. Dat is echt zeer positief voor jullie. Als we gaan even verder, we hebben de energy vibration en ik zet mijn bril om te zoeken. We hebben de energy vibration van de 5 of Pentacles in reverse en dat is zeer positief. Dus whatever moeilijkheid je hebt met je financiële situatie, je gaat het, en whatever moeilijkheid je hebt in je leven, je gaat even weglopen hiervan en dat is zeer positief. Whatever situatie dat je vindt in je leven, dat je komt in een moeilijke situatie, je gaat hier, je zet je rock hier teken en je gaat even verder uit een nieuwe pad in je leven gaan brengen. En dit is zeer positief, whatever de situatie was. We gaan even verder en we hebben de koningin van de zwaarden. En ik ken de koningin van sommige mensen en ik ken de koningin van sommige mensen van de zwaarden. En whatever de situatie is, je triomf over deze persoon. Whoever deze persoon is of was, je gaat hier een triomfant krijgen over deze persoon. Dus deze persoon kan een vrouw zijn of een man zijn, maar deze persoon heeft de energy vibration van de waterman, de tweeling of de weeskal persoon. Whoever this person was, je triomf hierover. Dus whoever deze persoon was, that bring whatever situatie in je leven, je triomf hierover. Het gaat je kosten een relatie, een vriendschap of whatever. Als het kost je een relatie of een vriendschap, maakt niet uit wat ever de situatie was, het is goed, maakt niet uit, je gaat even verder met je leven, omdat als het was echt een relatie of een goede relatie of een situatie in je leven, het zou je niet kosten, whatever de situatie was, en whoever de mensen was, je hebt een karmatic situatie met de mensen, het is nou over en je gaat even verder met je leven op donderdag. Op vrijdag krijg je de energy vibration van de 4 van zwaarden. De 4 van zwaarden is best wel, vrijdag is een gerust dag voor jullie. Whatever de situatie was, vrijdag is een gerust dag voor jullie. En je krijgt de energy vibration van de 6 van Pentacles. En dat is weer zeer positief. Dus op vrijdag krijg je kleine geld in je leven, kleine cadeau. En dat is altijd weet je, als je verloren iets, je krijgt altijd iets terug. En iets beter dan wat je hebt verloren. Dus misschien verloor je wel een vriendschap en dat soort van dingen. Maar op vrijdag krijg je iets beter. Op zaterdag is een positieve dag. Je krijgt de energy vibration van je wensen en je droom komt uit. Dus is zeer positief vanwege door whatever de situatie dat speelt in deze week. Op maandag krijg je de As van Pentacles en zaterdag krijg je de energy vibration van je wensen en droom komt uit en je krijgt echt een celebration.
De 3 van cups is altijd een celebration. Dus whatever je hebt verloren in de week, whatever de situatie was op zaterdag, krijg je iets veel beter. Oké? Op zondag, wanneer je hebt iets goed gekregen, heb je altijd the people who hates you for whatever reason, whatever situatie het was. Je krijgt de energie van de dove. En de dove komt in deze kaart als de energie van iemand die zit te blazen. En deze persoon zit te blazen allerlei dingen over jou en dat soort dingen. Dus is het eind van de vriendschap op donderdag. En die zit over jou te praten, om te roddelen. En die stab je met de 10 van de zware. Maar het is goed, het is goed. Je krijgt gewoon de has van Pentacles en de ster. Dus whatever de situatie is, het is goed mensen. Want je komt hier goed uit en dat is zeer positief. Echt in het leven, als je iets goeds bereikt in je leven of je staat op voor jezelf, je altijd krijgt mensen die steken jou. Dus maakt niet uit. What was the energy vibration voor jullie in deze week? Of what was jullie focus? Het heeft een situatie wat te maken met de koningin van de cups. En nou heb je duidelijkheid over deze persoon. Voor sommige mensen, je weet niet wie deze persoon was. En eindelijk krijg je duidelijkheid over deze persoon. Dus dit is je focus voor deze maand. Je krijgt duidelijkheid over deze persoon. We werken met de chakras en jullie krijgen 3 chakras. Jullie zijn de enige mensen die krijgen 3 chakras. Je krijgt de keelchakra, de base-chakra en de sacred chakra. Dus je hebt 3 chakras dat je moet werken met in deze week. En zo gaat het even verder. Je krijgt Bazinga. En dit is zeer positief vanwege doordat Bazinga, it mean, oké, je bent op de goede pad en echt, je krijgt wel goede kans op je pad. Goede kans en opportunity. Bazinga. Een eind to een moeilijke situatie in je leven. Bazinga. Goede nieuws komt naar je toe. Goede positive energies komt naar je toe. En dit is zeer positief. Dus whatever de situatie is in deze week, in de eerste deel van de week, je krijgt de as van Pentacles en de ster, je wensen en droom komt uit. Whatever moeilijkheid je was in, dat is achter de rug. En als je gaat even verder kijken, de tweede helft van de week, je wordt gestapt in de bak, mensen zitten over je te roddelen en praten. Maar je krijgt kleine cadeau van de universe. Mensen gaat je echt helpen en je krijgt kleine cadeau. En de mensen die zitten over jou om te rodden en praten. Hier zie je dat je verloren wat vriendschap. En het is goed, laat maar. Als het was echt, je zal ik niet verloren vriendschap met mensen. En ik ga het even zeggen tegen jullie. Luister naar de maandelijke lezing van Augustus. Want dit is de 3e week. We hebben nog 2 weken om te gaan. En ik wens jullie een fijne week en succes. Tot de volgende keer.